deze clip vertel ik hoe het schooladvies tot stand komt, wat de betekenis van onderadviseren is en wat hiervan de gevolgen zijn. Hoe komt het schooladvies tot stand in groep 8 van het basisonderwijs? Het schooladvies is een advies voor het schoolniveau na de basisschool, dus voor het voortgezet onderwijs. Het vormen van het schooladvies begint al aan het einde van groep 7. Leerlingen maken dan entreetoets. De entreetoets geeft inzicht in wat voor type onderwijs passend is voor de leerling na het basisonderwijs. Op basis van de entreetoets en de eerdere toetsuitslagen wordt een voorlopig schooladvies gevormd. Eind groep 7 wordt dus het voorlopig schooladvies door de leraar gegeven. In groep 8 wordt het definitieve schooladvies gevormd. Dit gebeurt voor de eindtoets, ook wel de CITO-toets genoemd. Er vindt dan een gesprek plaats tussen de school, de verzorgers en de leerling over het definitieve schooladvies. Bij het vormen van het schooladvies wegen niet alleen de cijfers van de toetsen uit groep 6, 7 en 8 mee, maar ook de persoonlijke eigenschappen van uw kind, zoals motivatie en gedrag. De uitslag van de CITO-toets in groep 8 geeft een toetsadvies. Wanneer deze lager of gelijk is aan het eerste schooladvies, dan wordt het voorlopige schooladvies definitief. Wanneer dit toetsadvies hoger is dan verwacht, dan kan de basisschool besluiten het schooladvies naar boven bij te stellen. Dit bijgestelde schooladvies is dan leidend voor de toelating tot het voortgezet onderwijs. Het begrip onderadviseren is al voorbijgekomen, maar wat betekent het eigenlijk? We spreken van een onderadvies als het gegeven schooladvies een half niveau lager is dan het niveau van de eindtoets. In dit geval zou de school het advies dus kunnen heroverwegen. Maar in 75% van de gevallen gebeurt dit niet. De eindtoets wordt slechts gezien als een second opinion. Uit onderzoek van het Centraal Planbureau blijkt dat leerlingen van laag opgeleide en financieel afhankelijke ouders meestal de dupe zijn van onderadvisering. Hun advies wordt minder vaak omhoog bijgesteld. Hierdoor krijgen de leerlingen die dezelfde score halen op de eindtoets niet dezelfde kansen. Wat zijn de gevolgen van onderadvisering? Onderadvisering zorgt voor een blijvende achterstand binnen het voortgezet onderwijs. Daarnaast presteren ondergeadviseerde leerlingen minder goed in het voortgezet onderwijs, omdat de talenten en vaardigheden van deze leerlingen onderbenut blijven. Wat kun je doen tegen onderadvisering? In groep 7 krijgt uw kind een voorlopig schooladvies. Wanneer het gevoel heeft dat uw kind een lager voorlopig schooladvies heeft gekregen dan dat uw kind aan kan, dan is het goed om hierover in gesprek te gaan met de leerkracht. Het advies is niet definitief en bedoeld ter voorbereiding. Door in gesprek te gaan kan de leerkracht duidelijk maken wat haalbaar is en waarin uw kind nog moet werken en hoe u daarbij kunt ondersteunen. In groep 8 krijgt uw kind het definitieve advies. Op basis van dit advies kan uw kind zich alvast inschrijven voor het voortgezet onderwijs. Bent u niet eens met het definitieve advies? Vraag de school dan om uitleg over dit advies. Tijdens dit gesprek is het goed om door te vragen en om met eventuele tegenargumenten te komen. Vervolgens zijn dit de opties. Als het advies echt niet goed is onderbouwd, dan kunt u de leerkracht of de schooldirecteur vragen het advies alsnog bij te stellen. Wanneer dit wordt geweigerd, dan kunt u het schoolbestuur vragen het advies bij te stellen. Hiervoor moet u wel met goede argumenten komen. Het schoolbestuur heeft het laatste woord. In april maakt uw kind de CITO-eindtoets, ook wel de CITO-toets genoemd. Valt de score op de eindtoets hoger uit dan het schooladvies, dan is het goed om in gesprek te gaan met de leerkracht. De basisschool is dan verplicht het schooladvies te heroverwegen. De school kan vervolgens het volgende besluiten. Het advies wordt naar boven bijgesteld. Het advies blijft hetzelfde en de school geeft duidelijke redenen waarom het advies niet wordt verhoogd. Wanneer u het idee heeft dat er onrechtvaardig is gehandeld tijdens de heroverweging, dan heeft u het recht om een klacht of bezwaar in te dienen bij de school of het bestuur. Het gaat dan om een verzoek om de beslissing nogmaals te overwegen of beter te onderbouwen. Wilt u meer weten over het Nederlandse onderwijssysteem?
Bekijk dan ook onze andere clips.